Zit mijn haar goed? Ik gloor even naar de cameraman. Hè. Zien we in de log? Oh, Odin, die kent me huren nu. Ja, Sjoerd, ik kan die hier goed huren. Ja. We zien live, Sjoerd. Live op de Merktvleugel, hè? Wie is die situatie dan, trouwens? Ja, geloof het of niet, het nieuws is veers, juist bekend. Maar vanuit alle weken kwamen de lui al naar het Mooswief om haar te verieren. Er worden boesjes aangestoken. Ik heb zelfs berichten gehoord van lui van buiten Maastricht, vanuit de rest van de provincie, dat die ook geen naartoe wilden komen. Ja, want zeg maar, hoe Mooswief heilig is verklaard, hè? Wat men is die toch van? Ja, ik ben zelf met de auto heen naartoe gekomen. De zus dat lui direct in de auto springen, druk in de garage. Ik kwam de auto bijna niet kwijt, maar het is een soort van bedevaart geworden. En ik zag de lui ook allemaal te voort, dus heen naar de stad toe komen, drukte bij het zebrapad. Hou daar rekening mee. Ja, nu is dat gelukkig eigenlijk juist begin gemaakt, hè? Maar ja, zien we nog wel reacties van lui daarop te maken? Wat zie je met deze doen? Ja, de reacties die zien louter positief. Er zien lui die zeggen van, dat had wel ieder moeten gebeuren. Er zien andere lui die zeggen, alle respect voor zijn vrouw. Maar nu hebben we de keus, wij kinderen voor verieren. En dus is het, de kinderen, ja ze stonden hij juist, maar volgens mij kreeg hij niet meer weg. Meneer, heb je gehoord dat het Mooswief heilig is verklaard? Ja, ik heb het zelf gelezen vanmiddag. Ja, goeie zaak, hè, goeie zaak. Sjus, ik heb het echt sjus gehuurd. Ik heb wel wat geruchten gehoord, maar is dat definitief? Nee. Wie is u dat? Ik had er nog niet ieder van gehuurd, maar ik vind het wel een chic idee eigenlijk. Ik bedoel, er hebben we weer een heilige erbij, of niet? Dat meent je niet. Nee, dat hebben we niet meegekregen en dat hebben we toch echt het gemist. Sinds we niet. Nou, dat is geweldig. Dat had jaren ieder moeten gebeuren met al die wonderen wat ze heeft verricht. Ja, wie is u wel en ik niet. Ja, ik weet het eigenlijk niet wat er van me op vinden, maar ik denk dat het wel heel erg chic is. Ja, mag ik heel eerlijk zien. Wat het vastelavondsgebeuren aangaat, vind ik het natuurlijk hartstikke chic. Van de andere kant, ja, geeft het me ook een klein beetje te wiet natuurlijk. Het had eigenlijk al wel ieder moeten gebeuren. Vertel eens over die wonderen. Wat heb je ervan metgekregen? Nou ja, op zaterdag steeds ze daar met ecrans en op gonzig heb ik geen stummie. Mijn portemonnee is leeg, pijn aan mijn veu, pijn aan mijn rug. Ja, dat is toch een wonder. Wat maakt het Mooswief zo speciaal? Ja, kan ik dat op tv zeggen? Denk het niet. Lekker wief. Volgens mij is het neven de Sterren der Zee de andere vrouwelijke patronaat van de stad. Toch? Dat, ja, jawel. Het is een van de belangrijkste vrouwen van Maastricht. Je ziet een beetje sloes. Oh, heb je dat in de gaten? Ja, dat dacht ik al. Ja, eigenlijk wel. Ja. Is dit nu goed voor toerisme in Maastricht? Dat is een keer gedaan, dat is zijn vrouw. En dat is het Mooswief. Ja, ik denk dat dat een extra tendens geeft van de stad. Ja, dat zeker. We hebben nu niet alleen zijn vrouw en dan nog het Mooswief. Nou ja, als AIT-VVV-medewerker zou ik daar best mogelijkheden in zien. Dus niet meer alleen maar frietje eten daar, maar nog een bougie opsteken. Ja, Odin, heb je het gehoord. Louter positieve reacties. Na de Sint-Jaan, Sint-Servaas, de Slevrouw, nog een toeristische trekplaats erbij in deze schoon stad. Ja, Sjoerd, maar dat is ook al bekend wat de praktische gevolgen van deze hele verklaring kunnen zien van Mooswief. Ja, ik heb juist van een van mijn bronnen gehoord, ik mag geen namen nemen, want er zien nog geen exacte cijfers, dat het behoorlijke gevolgen gaat hebben. De eerste tunnel die is amper veerdig, of er kunnen wel een tweede bij voor al dat verkeer te kunnen reguleren. De hotels die zitten een strandval, er kunnen directe busverbinding, lijn 11, van de statie naar de markt, om al die aanbidders heen naartoe te brengen. En een expert, die weet er trouwens nog veel meer van. Dat is, ja. Oké. Ja, voorzien live. Ja. Dames en heren, ik ben van Rijkswaterstaat. Ik huur juist tot het Mooswief eventueel heilig verklaard gaat worden. Ik vraag me af of iedereen zich realiseert wat voor een praktische problemen dat met zich met gaat brengen. We stonden toevallig voor het Emmerplein achter mij. Ja, ieder plein hier in Maastricht heeft een naam. Moet het Emmerplein dan misschien niet het Mooswiefplein kunnen heten. Ik denk dat dat tot op hoog niveau, tot in Den Haag zelfs besproken moet gaan worden. En ja, goed, het Mooswiefplein, dat klinkt eigenlijk ook in de sodemieter. Misschien moet het wel het Mooswiefplein kunnen heten. Ik denk dat hij nog wel een gevolg kan komen. Praktisch heet het dus ook zeker nog gevolgen, zo wie ze hebben kunnen huren. Ja, Sjoerd, tot slot. Jij hebt het algemeen dus bekend zijn aan positieve geluiden, maar er is gewoon een kritische noot in dit verhaal. Ja, Maastricht zou Maastricht niet zien als er niet echt te cijferen veel. Er zien een aantal cijferklassen. Ik geloof dat we er een paar aan de telefoon hebben. Goedenavond.
Ja jongens, ik huur dat nu. Ik ben nergens vanaf. Ik ben er helemaal niet bij betrokken. Ik ben trouwens, ik ben sinds de voorzuur, van 384 na Christus, weet je wel. En als er geen Sint voor staat, die ben ik er helemaal niet met in, zuur. Ja jongens, ik heb het idee dat me geen vrouw in de maag gesplitst wordt. Dan moeten we daar even op, hè. Alhoewel doen ze zo gaat allemaal met datingbureaus en zo gaat. Maar ik weet niet wie dit moet verkopen bij Petrus aan de poort, zuur. Echt boer, ik wil er even over zeggen. Ik heb er eens over nagedacht en hoe lustigheid is het er ook al met eens. Weet je wat, nou ook, oké, nou ja, laten we het maar doen, maar de volgende keer wil ik daar wel even bij betrokken worden, hè. Ik zit daar niet voor niks, hè, met die sleutel van me.